De personeelskrapte is al een skoft aan de gang. Het ziekteversom is heeg. En de vraag naar bennenopvang neemt flink toe. Bij Stichting Kinderopvang Friesland gaan ze ouden al teleurstellen matten. Wij hebben ook moeten sluiten. Hè? Ook na coronatijd. Dat we zeggen, we krijgen het echt niet rond. Hè? Je wil kwaliteit bieden. Dus dat is zeker ook Kinderopvang Friesland overkomen. Ja. 2 keer moesten ze dichtblijven. Maar troch de inzet van de heiten en memmen komen ze er toch nog vaak uit. Maar het bloot ziekjen naar personeel. Weten ze ook bij Kinderwoud, dat meer dan 80 opvanglocaties in Friesland had. BBL'ers, zij-instromers aangenomen hebben. BBL'ers? Ja, BBL'ers zijn mensen die een opleiding kunnen, werkende mensen die een opleiding kunnen doen. En zij-instromers, dus dat zijn mensen die eigenlijk niet de verantwoorde opleiding hebben, maar hem vrij makkelijk aan kunnen halen. Zijn we al een tijdje mee bezig om het personeelsbestand aan te vullen, ook in samenwerking met andere partijen. Ze bezieken een baan zo aantrekkelijk mogelijk te maken. Kinderwoud wil daarom gaan werken met sportclubs. Nou ja, dan kan je denken dat iemand de activiteiten bij ons op de opvang, de sportactiviteiten bij ons op de opvang verzorgt. De organisaties staan achter de plan om bennenopvang Hyundai Vergees aan te bieden. Maar daar moeten ze nou wel mee aan de gang. In de huidige tijd stelt het ons wel voor dilemma's. Dus we zullen daar wel goed over na moeten denken hoe we dat goed handen en voeten kunnen geven. Niet alleen in personeel, maar ook in locaties. Daar anticiperen we nu al op, ook qua huisvesting. Dat je denkt, goh, we moeten uitbreiden, maar misschien moeten we al voor meer groepen gaan uitbreiden naar de toekomst toe. Altijd proberen die aantrekkelijke werkgever te zijn en te blijven. Bij SKF hadden oranje weken zontje sollicitanten interesse toont in een baan. Contracten met ouden opzissen, dat hoeft je voor eerst nog net.